zit aan de rechterhand van zijn vader. En vele kinderen Gods, deze dagen, volbrengen het niet tot het einde. Voor de tijd gaan ze aan naar huis. Voor de tijd geven ze al op. God heeft ze geroepen, maar ze geven al op. Die strijd, de tegenslag, de dingen die gebeuren, de situaties waarin men komt, geven ze op. Jezus heeft niet opgegeven. Het was zwaar. Men was tegen hem. Men was tegen hem. Men heeft hem bespot, men heeft op hem gespuugd. Men heeft hem vernederd. En hij bleef vasthouden aan wat zijn vader hem had gezegd. God heeft al lang tot ons gesproken wat we moeten doen. God heeft al lang gesproken wie we moeten zijn. God heeft al lang gesproken wie we moeten worden. God heeft al lang gesproken en wij mogen niet opgeven. Daarom zeg ik, het is genade. Vaak genoeg beseft men niet de genade die God heeft voor ons. Dat we vandaag aan de dag kunnen zeggen, wat de wereld zegt is 1 april. 4e maand van het nieuwe jaar. Het gaat snel. God heeft geen tijd meer. De dingen die gebeuren rondom ons, is de eindtijd. We leven in de eindtijd. En daarom moeten wij als kinderen God geen grappen maken. Vandaag lachen we en morgen zijn we boos. Als je vandaag lacht, moet je altijd kunnen lachen. In elke situatie moet je kunnen lachen. Vaak genoeg in een situatie vergeten we om God te danken, want het doet pijn. Juist wanneer het pijn doet, moet je blijven danken. Niet alleen wanneer het goed gaat. Dank je hem, lach je, ben je blij, heb je plezier, ben je vrolijk. Maar ook wanneer men tegen je is. Of hoe men je behandelt. Of wat men met je zal doen. En daarvan zal je weten dat je kind van God bent. Want Jezus heeft het volbracht. Jezus heeft het tot het einde. Hij is gegaan tot het einde. En vandaag aan de dag zit hij aan de rechterhand van zijn vader. We moeten niet opgeven. Het is tijd om door te zetten, tijd om door te pressen. Want het woord van God, het leeft. Vele mensen zeggen, het woord van God leeft niet. Het is een leugen. Het woord van God leeft tot in alle eeuwigheid. Alles zal vergaan, maar zijn woord zal eeuwig blijven bestaan. Elk uitgesproken woord, elk geschreven woord, het zal geschieden wat God heeft gezegd. Daarom zeg ik, we moeten volharden, want hij heeft het volbracht. Wij moeten niet voor de tijd naar huis gaan, wij moeten niet voor de tijd opgeven, wij moeten gewoon doorzetten. Vele kinderen wat geven op. Welke bemoediging ben jij? Welke getuigenis heb jij om een ander te bemoedigen? Daarom krijgen we een proces, daarom krijgen we een situatie, want we weten wie we waren in het verleden. In het verleden hadden we niks te maken met wat men zou denken. We hadden niks te maken, je achterhoofd wat je van, het interesseert me niet. Ik doe waarin ik zin in heb. En dan vandaag aan de dag, je hebt je leven gegeven aan de Heer en opeens weet je niet meer wie je bent. Ken je identiteit. Ken de God die je dient. De enige die is opgestaan. Alle andere goden zijn nog steeds dood. Maar Jezus Christus is de enige God die is opgestaan. Hij heeft zijn leven gegeven voor ons. Met 4 Pasen, ik vier geen Pasen. Jezus is al lang opgestaan en ik ervaar het in mijn hart. Elke dag elk moment moet ik kunnen ervaren in mijn hart van, hij is opgestaan voor mij. Dan ga ik niet mee met de wereld. Dan zonder ik me af. Dan doe ik gewoon normaal. En wat zijn plan is, dat zal geschieden. Ik zal niet sterven, maar ik zal leven tot in alle eeuwigheid. Dus dat houdt ook in, wanneer je in een situatie bent. In die situatie ga je niet doen. Je zal leven tot in alle eeuwigheid. Maar het woord van God is het woord van God. En daarop moeten we staan. Dan ga je weten wanneer iemand wat met je doet. Ga je zeggen, Heer, u weet het. Je gaat lachen. Maar als je gaat lopen druk maken, dan blijf je in die situatie. En dan blijf je daar. En op een gegeven moment weet je niet meer waar je naartoe moet gaan. Want jullie gaan straks verder worden.
Wat de sleutels zijn, dat je nog steeds zo bent. Of dat je nog niet verder kan. Er zijn een aantal sleutels dat in deze preek zit. Je moet altijd ready zijn in het evangelie. Altijd moet je ready zijn. Om te doen wat God wil. Luister naar zijn stem. Luister naar wat hij zegt. En doe het. Het is net als je vader of je moeder. Ze zouden zeggen, doe dat niet, of doe dit niet, of ga naar daar, of ga niet naar daar. Wanneer je huis bent gegaan, zie je dat het een tegenslag is. Je ziet dat het fout gaat. Hemelse vader zegt je altijd op tijd, doe dat niet. En doe dan ook niet. We hoeven niet meer koppig te zijn om het toch te gaan onderzoeken. Er is geen tijd daarvoor. Daarom vele mensen verliezen hun toekomst. Want ze luisteren niet. Ze horen zijn stem. Ze horen zijn stem. Ze weten dat het niet goed is, maar toch gaan ze het doen. Vader, ik dank u, Vader, voor je woord, Heer. Ik zal niet spreken, maar u zal spreken. Heer, ik dank u, Vader, ik leg het in uw handen, Heer. Niks meer van mijzelf, maar meer van uw geest, Heer. Ik dank u, mijn God en Vader. Raak mijn hart aan, Heer, zodat ik het woord kan brengen, Vader, zoals u wilt van mij, Heer. En ik dank u, Vader. Ik geef mezelf aan u, Vader. Ik sluit mijn wil, Heer. Ik sluit alles, Heer, in de naam van Jezus, Heer. Niet mij wil zal geschieden, maar u wil, Koning Jezus, Heer. Vader, u zal bepalen, Heer. Heilige Geest van God, leid mij tot het einde, in Jezus' naam. Dank u, Jezus. De preektitel van vandaag is: Wanneer we de waarheid doen, gaat God zijn werk doen. Wanneer we de waarheid doen, gaat God zijn werk doen. Huh? Wanneer we de waarheid doen. Oh, jullie zijn het. Gaat God zijn werk doen. Het is een krachtige titel. Is geestelijk. Is een sterk punt. Wanneer we de waarheid doen. Jezus is de weg, de waarheid en het leven. Dus de waarheid, wanneer we de waarheid doen. Ik kan ook zeggen wanneer die waarheid doet, want hij is de weg, de waarheid en het leven. Gaat hij zijn werk doen, want hij doet, God faalt nooit. Alles dat God heeft gezegd in je leven, of over je leven, of wat gaat geschieden, het zal geschieden, want hij faalt niet. Hij heeft zijn zoon gestuurd en precies zoals Jesaja heeft geprofeteerd, precies zo is het gegaan. Precies zo. Ja, ik kan niet zeggen smooth, maar het is gegaan zoals het is geprofeteerd. We hebben zoveel profeties gehad. En het zal gaan zoals de Heer heeft gezegd. Want hij faalt nooit. Dus dat moeten we niet vergeten. Dus wanneer we de waarheid doen, gaat God zijn werk doen. Marcus 12, vers 41. Als we daar zijn, kan ik een amen horen. Marcus 12, vers 41 tot 44. De waarheid is belangrijk. En vaak genoeg willen wij de waarheid niet horen. Want het doet pijn. Maar doordat het pijn doet, gaan we juist veranderen. Wanneer iets je niet pijn doet, dan ga je er gewoon laks mee om. Maar wanneer iets je pijn heeft gedaan, dan ben je bang om het de volgende keer weer te doen. Waar of niet waar? Dan ben je bang om de volgende keer datgene wat je pijn heeft gedaan. Jij weet alleen hoe je hebt gevoeld op dat moment. Jij weet alleen van, dit ding heeft me pijn gedaan. Dan ben je voorzichtig om het niet meer te gaan doen. En de waarheid maakt vrij. Dus als we de waarheid gaan leven, en we gaan de waarheid doen, gaat God nu zijn werk doen in ons leven. Dan ga je zien dat dingen gaan veranderen rondom je. Dingen in je hart gaan veranderen. God is bezig met een proces. Maar die waarheid is belangrijk. En vaak genoeg wanneer we de dingen horen. Het is de waarheid, het is de realiteit. We weten het. En toch in ons hart laten we het niet toe. Vele kerken deze dagen, vele kinderen Gods. Er is zoveel strijd in het koninkrijk van God. Zoveel strijd onderling. Zoveel strijd in de kerken. Ik heb genoeg gezien tot nu toe. Ik heb genoeg gehoord. Ik hou niet van horen. Ik hou van, wanneer iemand naar me toe komt en zegt van ik heb dat gehoord van iemand, ik hoef dat niet te horen. Ik moet het gezien hebben. Want ik hoef het niet te horen van iemand. Jezus moet mij zeggen. En als ik daar ergens ben op de plek, zal hij me wezen. Maar ik wil het niet horen.
Ik heb er niks aan als ik iets hoor. Wat moet ik ermee? Ik zet het in mijn hart en het wordt in bagage. Ik heb het niet nodig. De waarheid maakt vrij. En vaak genoeg wanneer de waarheid begint te spreken, wil men niet luisteren. Vaak genoeg wanneer men de waarheid probeert, wanneer men de waarheid spreekt, heb je zoiets van, zie je, weer, bijvoorbeeld in de kerk gaat het om financiën. Weer gaat het over geld. Dat is de waarheid. We gaan straks lezen in je Marcus. Dat is de waarheid. Of het gaat over iemands leven, dat is de waarheid. God weet wat hij doet. Jezus, lees de Bijbel vanaf Genesis tot Openbaring. En vraag God voor zijn wijsheid. Gaan we zien, als de discipelen, als de knechten van God, in het begin naar de waarheid hadden gedaan, was het, vandaag aan de dag was de wereld anders. Marcus 12, vers 41 tot 44, ik lees. En hij ging tegenover de offerkist zitten, dus hij is, hoofdletter is Jezus. Jezus ging tegenover de offerkist zitten en zag met aandacht hoe de schare kopergeld wierp in de offerkist. En vele rijken wierpen er veel in. En er kwam een arme weduwe, want houd dat woord goed, hè, arme weduwe, die er 2 koperstukjes inwierp. Dat is 1 duit. En hij riep, dus Jezus, riep zijn discipelen en zeide tot hen, voorwaar, ik zeg u, deze arme weduwe, dus weer arme in het stukje, dat is 2e keer. Ik zeg u, deze arme weduwe heeft het meeste in de offerkist geworpen van allen die er iets in geworpen hebben. Want allen hebben erin geworpen van een overvloed. Maar zij heeft van haar armoede erin geworpen. Al wat zij had, haar ganse levensonderhoud. Dus mensen, God heeft ook bemoeienis in je financiën. Het is duidelijk. Jezus ging zitten en keek naar wat men ging doen. Zijn gezicht. Hij ging tegenover de offerkist zitten. Als ik hier de offerkist zet en ik ga precies tegen. Jezus zat en hij keek. Als de schade moest komen, als er 1000 man daar was, 2000 man, iedereen kwam offer zetten. Hij bleef gewoon aandachtig kijken. Vaak genoeg wanneer in de kerken begint, als de Heer begint te praten over financiën, is men weer daar. Maar het staat geschreven, Jezus heeft bemoeienis in je financiën. Het staat geschreven, dus de waarheid gaat pijn doen. Als je struggelt ermee, gaat het je pijn doen, gaat het je irriteren. Gaat het zeggen, hé, komen allerlei gedachten. Wij hebben autoriteit, hè? Wij hebben autoriteit. Op het moment dat zo'n gedachte wil komen, heb jij de autoriteit om het toe te laten in je leven. Je hebt de autoriteit om het te verwerpen, je hebt de autoriteit om het toe te laten. Maar het is de waarheid. Jezus spreekt waarheid. Het gaat om financiën, wordt men meestal boos. Kijk in de kerken, het is meestal boos. Wanneer men begint te zaaien, men pakt een portemonnee en dan zaaien ze en dan kijken naar het kleinste wat ze hebben, gaan ze zaaien. Ik kom straks daarop. Het zijn dingen die ik weet, die ik heb gezien, die ik heb meegemaakt, die ik ook heb gedaan in het verleden. Dus ik heb deze tekst zo vaak gelezen. Volgens mij heb ik heb een keer over gesproken. En nu brengt de Heer in een andere fase. Wanneer wij onszelf openstellen om meer te weten van wat de Heer van ons verlangt. Wat recht moet worden in ons leven. Gaat God ons dieper geven. Misschien dezelfde tekst dat je jaren geleden op hebt gemediteerd. Misschien dezelfde tekst waarmee je jaren hebt gebeden. Maar je hebt het nog nooit zo gezien. Omdat de Heilige Geest nu gaat attenderen hoe je het moet zien en hoe je ernaar moet handelen. Amen? Amen. Maar er staat duidelijk geschreven dat Jezus er tegenover ging zitten. En met aandacht. Is duidelijk, hij heeft bemoeienis in onze financiën. Vaak kunnen we struggelen daarmee. Van we denken van ik moet het zo doen, ik moet het zo doen. Jezus, vaak kunnen we zien, kijk, ik geef een voorbeeld. Wanneer je iets wil kopen en je wil het ding echt hebben. Zeg van ja, het past bij mij, ik wil het hebben. Als het van God is, gaat het smooth. Gaat het soepel. Maar wanneer het niet van God is, ga je dingen hebben. Of het is er niet, of je komt daar, of net voordat je. Ik heb vaak nog meegemaakt, wanneer ik verlangde naar iets om te kopen, ik kom in de winkel, net voor me gezegd zijn die mensen, die persoon die net daar weg gaat, heeft het gekocht. Dan denk ik, dat is niet van de Heer. Dat is het niet voor mij bestemd. Maar dan,
Dan ben ik eerlijk. Maar dan ga ik toch proberen, ja, maar kan je niet terug. Of ik ging altijd iets proberen. Ik bleef maar erin hameren. Ik bleef maar omdat mijn verlangen mij weer. En de Heer zegt, nee, want de Heer had bemoeienis. Hij bemoeienis erin, maar ik wist niet wat. Vaak nog denk ik, de Heer zegt, ga daar niet, maar we gaan toch daar. God heeft bemoeienis in alles, niet alleen ons financiën. Het is een stuk, het is een gedeelte waarin hij bemoeit. Maar in alles bemoeit God. Amen. In alles. Toen hij op de wereld was, als mens, keek hij met aandacht wat er gezet werd. Want men ging werpen in de offerkist. Dan is het in de geest dat hij al lang weet wat je in zijn huis komt zetten. En vaak genoeg, Jezus is gekomen hier op aarde. En hij keek hem met aandacht naar. Nu is hij verheerlijkt en zit aan de rechterhand van zijn vader. En in de geest weet hij wat je komt zetten in de offerkist. Hij weet al lang wat je gaat offeren. Hij weet al lang wat je in je binnenste voelt om te offeren. Hij weet al lang. En hij kijkt met aandacht ernaar van hoe je hartgesteldheid is. Vaak genoeg zie je wanneer wij dat vele hebben. Je hebt misschien een mooie maand gewerkt. Je hebt overuren gedraaid. Je hebt dit, dat. Dan zie je van, oké, je ziet, je komt op je bankrekening, zie je, oké, zeg, vandaag ga ik, je ziet het vele. Vandaag ga ik veel zaaien. Na een week, je hebt uitgaven gedaan, na een week wordt het minder. De tweede week wordt het nog minder. De derde week heb je misschien bijna niet. Want die overgave dat je had, wat je hebt gezien, heb je de eerste week al gedaan. Maar het was niet van de Heer, want je hebt gezien. God heeft bemoeienis in alles. Je hebt gezien op het vele. Terwijl als je in de geest gaat kijken, ondanks dat je het nog niet ziet, maar je begint ernaar te leven en je begint uit te geven, zoals de Heer wil hebben. Je geeft aan de Heer wat je aan de Heer moet geven. Is niet alleen financiën, is ook je tijd. Is ook je slaap dat je moet geven. Je moet het offeren aan Jezus. Hij heeft bemoeienis in alles. Maar dit is een duidelijk voorbeeld van die vrouw. Die vrouw was arm. En in die tijd dat men arm was, in die tijd, als ik praat over arm, was het letterlijk arm. UWV bestond niet. Er was geen gebouw waar het stond UWV. Dat al die mensen gingen naar UWV. Nee, er was niet. Arm was arm die tijd. Daarom is, ik heb aangekaart. Er staat twee keer staat duidelijk die arme weduwe. Ze was arm. Ze had niet. Ze had twee koperstukjes maar. Het was 1 duit. Ik weet niet wat een duit was. Een duit was gewoon een muntstuk. Maar ik weet niet wat de waarde ervan is. Volgens mij had het niet eens waarde. Want als ik verder lees in de Bijbel zie ik zilverstukken. En dit is een koperstuk. Dus dat heeft waarschijnlijk niet eens waarde. Misschien kunnen we het zien als een 20 cent of wat dan ook. Dat weet ik niet. Maar dat heeft geen waarde. Maar dat is wat ze had. Dat is wat ze had. En ze heeft het gegeven. Ze heeft het gezet. En Jezus heeft zijn discipelen geroepen en zei, hey, kom kijken. Kijk naar die vrouw. Jezus houdt van getuigenissen. Jezus houdt van dat mensen zien. Hij roept getuigen. Kijk naar onze pastor. Wanneer iets gebeurt. Onze pastor roept ons aan of ze belt ons. Altijd moeten getuigen zijn. Jezus houdt van getuigen. Kijk hier. Hij riep zijn discipelen en zeide, voorwaar. Onze pastor zegt altijd, kom. Of ze belt je. Zeg van, hey, kijk naar dit, doe dat, doe zo. Dit gaat. Ze meldt altijd. Getuigen, het is, Jezus had altijd getuigen rondom dat men niet kon zeggen van hij heeft dit of dat gedaan. Een ware dienstknecht of dienstmaagd van God heeft altijd getuigen. Werkt nooit alleen. Ze werken nooit alleen. Want anders kan men allerlei dingen over de persoon zeggen. Maar als je getuigen hebt, zeg hé, kom. Ja, kom. Kijk daar. We hadden toch gesproken, zo had je geroepen, kijk, oké. Zijn getuigen. Maar als je alleen was, kon men voor alles over je schrijven, kon men voor alles over je zeggen, kon men voor alles over je denken wat dan ook. Terwijl wat niet waar was. Waarom niet waar? Jezus weet al lang van tevoren welke berekening je hebt gemaakt voordat je gaat offeren. Dus hoe we hier zitten, de Heer weet al lang wat je straks gaat offeren. Hij weet al lang, ik hou niet van offeren, zaaien. Wanneer ik zaai, zal ik oogsten. Maar wanneer ik offer, lijkt net, ik weet niet, mensen noemen het collecten, mensen noemen het offer, ik weet niet. Ik zaai, ik hou van zaaien. Want wanneer ik zaai,
Ik hoef niet te zien wat ik zaai. Ik weet wat ik zaai. En wanneer ik gezaaid heb, laat ik het daarover niet meer te zien. Maar ik weet, ik zal een dag oogsten. Is het geduld? Is het liefde? Is het meer wijsheid? Is het kennis? Is het financiën? Is het een doorbraak? Is het mijn denkwijze? Ik zal altijd in iets oogsten. Omdat ik zaai. Ik weet waar ik zaai. In de geest heeft hij al lang gezien wat belangrijker voor jou is. En wat je kan missen. Wat voor de Heer is. Begrijp je? Dat is de waarheid. Dat is waarheid. God heeft letterlijk gesproken. De Heer heeft zelf gezegd. Jezus is blijven zitten op de plek. Daarom, ik hou van het woord. De laatste dagen ga ik veel dieper en dieper. Ik heb een verlangen. Ik weet niet, ik stond daar en ik zong. Maar die verlangen, ik weet niet, ik kan het niet beschrijven. Die verlangen die ik heb voor de Heer. Van dat ik zie wat rondom me gebeurt. Jezus heeft altijd de oplossing. Die verlangen is die diepgang. Die diepgang van wat de Heer in ons geplaatst heeft vanaf het begin. En wanneer we onszelf volledig overgeven, we hebben gezongen I surrender all. Weet je wat het inhoudt? Ik geef mezelf. Letterlijk alles dat je hebt, geef je aan hem. Je geeft het aan hem. En je laat het daar. Zodat hij ermee kan dealen. Deze dagen gebeuren te veel dingen in de kerken. De aanbidding is kort. Dit is kort. Er moet meer opwekking zijn. Er moet meer. Men moet kunnen klappen. Men moet kunnen dansen. Ik hou ervan terug als ik kijk naar die mensen van de jaren 70, 60, 50. Die mensen gingen aanbidden in de kerken. Er was aanbidding in de kerk. Maakt niet uit wat er was aanbidding. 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 En dat moeten wij weer terugbrengen in het koninkrijk van God. God troont op zijn aanbidding. David aanbad God. En hij kon alles overwinnen in de naam des Heeren. Want zijn aanbidding was, hij aanbad God. Niet normaal. Men zag hem als gek. Hij danste naakt voor God. Men zag hem als gek. Vele mensen denken gelijk onrein. Waarom moet ik onrein denken? Als ik hoor het woord naakt of wat dan ook. Hij gaf zichzelf gewoon over aan God. Letterlijk, als je naakt bent, heb je niks meer. Je hebt niks meer. Hij heeft alles gegeven. En mensen zeggen hem als gek. Maar kijk wat hij heeft gedaan in de naam des Heeren. Kijk hoeveel genade God hem was. God was hem genadig. God was hem genadig. Al wat voor fouten hij heeft gemaakt, God was hem genadig. En mensen zeggen hem als gek. Laat me je misschien je maar zien als gek. Maar je weet welke genade je hebt bij Christus. Je weet niet hoe God jou ziet. God ziet iedereen wonderbaarlijk, want hij heeft ons wonderbaarlijk geschapen. Maar vaak genoeg twijfelen aan wie de Heer is. En we merken dat hij zijn discipelen heeft geroepen, want Jezus houdt van getuigen. Hij houdt niet ervan dat men een leugen komt zeggen. Vaak genoeg werkelijk een dienstknecht van God of dienstmaagd van God roept getuigen altijd. Dat men niet kan liegen over je. Onthoud dat goed. Men moet niet komen liegen over je. Je hebt altijd bewijs, je hebt altijd getuigen. Doe niks zelf. Doe niks alleen. Roep getuigen. Roep getuigen. Laat men getuigen zijn van hetgene wat er speelt of wat dan ook. Amen. Hij heeft ze gewezen hoe die arme weduwe. Kijk hier. Er kwam een arme weduwe. Die er 2 koperstukjes in wierp. Dat is 1 duit. Hij heeft ze gewezen. Hoe die arme, dus hij zat daar. Hij heeft zijn discipelen geroepen. En hij heeft gezegd, die arme weduwe heeft gewezen. Dat ze voor alles dat ze had, is ze komen zetten. Jezus zegt meestal niet in de Bijbel, als we goed lezen, dat iemand arm is. Je leest in de Bijbel. Meestal praat Jezus niet daarover. Nee. Dat iemand arm is. Dus als hij hierover praat, dat die vrouw arm was die vrouw arm en het heeft Jezus heeft gezien. Er waren velen die rijkelijk kwamen. Heeft hij gezien aan die rijkelijk? Nee. Heeft hij gezien aan die mensen die... Ken je?
En hij ging tegenover de offerkist zitten en hij zag met aandacht hoe de scharen koper geld wierp in de offerkist en vele rijken wierpen er veel in. Toen die rijken kwamen, heeft hij niks gezegd. Hij zat er al, toch? Amen. Dank je, Jezus. Hij zat er al, hè? Oké. Hij zat er al, die rijken kwamen. Hij heeft niks gezegd. Toen die arme vrouw kwam, heeft hij gezegd, zie. Oké dan. Dat is duidelijk. Niet wanneer we veel zaaien. Of wat dan ook, ziet God ons. God kent ons hartverlangen. Hij kent ons hartverlangen. Dat is wat ik net heb gezegd. Van tevoren weten. Hij weet in de geest wat we gaan zetten. Vanaf huis weten we. Hij kent die hele berekening al. Je hebt al berekenen. Want vele mensen, wanneer ze komen naar Gods huis, weten ze niet wat ze moeten zetten. Ze weten het niet. En men wordt boos als men predikt over deze dingen. Maar luister, ik ga men één ding zeggen. Alles zal vergaan. Maar mijn woord zal eeuwig blijven bestaan. Ik zal niet sterven, maar ik zal leven tot in alle eeuwigheid. Gods woord attendeert mij dat. Gods woord zegt dat tegen mij. Ik weet niet voor u, maar voor mij weet ik. Hij zegt het aan ons, waar of niet waar. Dan ben ik niet bang om de waarheid te prediken. Dan de waarheid. Wat was de preektitel? Wanneer we de waarheid doen, gaat God zijn werk doen. Oké dan. Waarheid doen houdt ook in waarheid spreken. Waarheid leven. Ik hou niet van onrechtvaardigheid. Ik heb genoeg onrechtvaardigheid toegelaten in mijn leven. Dat ik vandaag aan de dag in de waarheid wil staan en blijf staan. De waarheid maakt vrij. Toen ik al die dingen deed, was er onrechtvaardigheid, leefde niet in de waarheid. Maar nu de waarheid is gekomen in mijn leven, dat heeft mijn hart aangeraakt. Letterlijk en figuurlijk. Wil ik alleen maar waarheid doen. En dat, als ik de waarheid doe, komt God om zijn werk te doen in mij. En vaak genoeg is dat wanneer men predikt, ik merk het in de kerken, wanneer men predikt over het onderwerp tiende of wat dan ook, is men boos. Ik weet hoe men naar de kerk komt, met welke instelling. Ik weet het. Wanneer men een zegen heeft ontvangen, zetten hun tiende misschien niet eens daarvan. Ze zetten alleen hun tiende van wat ze hebben gewerkt of wat dan ook. Zijn die dingen die gebeuren in de kerken. En dan zegt men, ja maar God zegent mij niet, maar ze zien mijn broeder en zuster naast me wel. De instelling. Jezus keek aandachtig. Nu zit hij naast de Vader. En hij is in de geest, kijkt hij. In de geest weten wat we doen. In de kerk, wanneer men zegt saai, weet je al lang niet meer wat je moet doen. Zeg maar eens. Een portemonnee pakken, gekregen. En je hebt nog kans, misschien zit je laatste rij. Dus die offerman, sommige keren komt die offerman toch wat het langs. Gaat het langs, dus je denkt ik ben laatste rij, dus je kan nog kijken wat ik heb. Als je eerste rij zit, moet je gewoon snel pakken. En in sommige kerken moet je komen, we moeten hier komen lopen, komen, zetten het. Het is geestelijk, het is de stap die je maakt. En dan weet je niet, je hebt al lang berekend. Ik ga dat zetten voor de Heer, want anders kom ik daar niet uit, dit niet uit. Heeft die vrouw nagedacht? Nee. Mensen, heeft die vrouw nagedacht? Nee. Heeft die vrouw gedacht, ik ga één koperstukje nog geven, dan heb ik nog één in mijn zak. Dan kan ik één houden en daarmee kan ik misschien nog een brood kopen. Ze heeft niet nagedacht. Ik ga er dieper op ingaan. Hij maakt duidelijk hoe armer je denkt dat je bent. Dat je juist alles aan hem moet geven. Die vrouw heeft alles gegeven. Die 2 koperstukjes die ze had, was die armoede die ze in haar had. In haar handel en wandel was het in haar. Luister goed, het is geestelijk, het is een sleutel. Zie die 2 koperstukjes was ze beide. Als ze 1 zou geven, ging ze nog steeds met die armoede weg, want ze had nog 1 stuk. Waarom niet waar? Ze heeft beide gegeven. Dus dat wil zeggen, ze heeft alle armoede weggegeven. Aan wie heeft ze gegeven? Aan de Heer. Heeft de Heer aan u gezien op dat moment? Juist, de rijken hadden veel. Ze hebben veel gezet. Ai, kijk daar. Ik hou van die money clip. Het is een geldclip. Dan heb je alleen biljetten. Ik hou daarvan. Dan zie je die mensen toch. Als ze die clip zo echt zo laten zien, gaan ze tellen alleen briefjes van 100 of 1000, dit, dat. Dan gaan ze offeren. Is niet wat je ziet. Jezus ziet, heeft ze niet gezien. Amen.
Als de instelling was dat men niet hoeft te zien en je hebt gezegd wat God tegen je heeft gezegd, heeft God jou gezien. Maar die mensen's hart was duidelijk niet aanwezig daar. Want Jezus heeft ze niet gezien. Hij heeft ze gezien, maar hij heeft ze niet eens erop geattendeerd. Hij heeft die vrouw gezien. Want die vrouw, ze wou eruit komen. Ze kon niet meer, ze wou niet meer. Dus als ze daarop gelaten, ze had één stukje gezet. Zoals ze weer met die armoede naar huis gaan. Ze heeft die armoede gelegd en ze is weggegaan. En God heeft haar gezien. Dat denk ik niet, dat die vrouw haar leven hetzelfde was. Zo was ze weduwe en ze kreeg een vroeg geen geld. Wat ze symbolisch heeft gedaan, is dat ze haar armoede heeft afgestaan. Ze heeft niets gehouden van die armoede. Zie je hoe diep dat stukje gaat? Als je het zo zou lezen, ik zou het ook niet zo zien. Als je het zo zou lezen, zou je denken, oh, dan koop een stukje dit, ik zet een euro, ik zet een 2 euro, oké, ja, klaar. Dat wil zeggen, ze gaat geen armoede meer lijden. Ze heeft het weggedaan, ze heeft het aan God gegeven. En wanneer je iets aan God geeft, neem het niet meer terug. Als je zegt aan de Heer, Heer, ik geef u mijn hart. Ik geef u mijn ziel. Ik geef u mijn alles geef ik aan u. En morgen neem je weer een stukje terug. Als je iets aan God geeft, kan je het niet meer terugnemen. Maar vaak genoeg nemen we het weer terug. Ze heeft alles gegeven. Haar hartsgesteldheid was, ik geef die armoede weg. Wanneer je struggelt met boosheid, je struggelt met slapen tijdens je bidden, je struggelt met van, wanneer je opstaat, heb je pijn. Dat is iets dat je hebt gegeven aan de Heer. Ze heeft alles op alles gezet. Wie weet, was die reis lang, waar Jezus op dat moment was. We weten niet. Ze moest komen op de plek waar Jezus was. Ze moesten naartoe gaan. Was een reis, was een investering. Wij willen niet investeren om los te laten. Wij willen niet investeren om dingen op te geven. En die scharen, op het moment dat ik was scharen, weet ik, het was groot. Er waren niet 50 mensen. Er waren niet 1000 mensen. Waar Jezus was altijd druk. Dat was altijd gehaald en getrek. Ze heeft geïnvesteerd. Ze heeft geofferd haar tijd. Wij willen, Heer, vergeef me, Heer. Heer, maak me los van dat, Heer. Heer, ik struggle met dat, Heer. Heer, doe dat, Heer. Heer, doe zo, Heer. Maar we willen niet offeren. De tijd om door te zetten. We klagen elke dag bijvoorbeeld. Elke dag klagen, ik heb pijn, ik voel me niet goed. Wanneer ik opsta heb ik pijn. Wanneer ik daar heb ik hoofdpijn. Wanneer ik denk, wanneer ik in de kerk kom voel ik me zo. Wanneer ik op straat ben ik dat. Wanneer ik bid val ik in slaap. Wanneer ik in de kerk kom heb ik geen zin. Wanneer sta je op? En je gaat erin investeren om het af te geven. Om het los te laten. Om het voor de Heer neer te leggen en daar te laten. We zeggen het wel, maar we doen het niet. Die vrouw heeft afgestaan. Ze heeft de investering gezet. Ze zegt, ik wil die armoede niet meer. Dus ik geef alles. We zeggen dat we vrij willen komen van iets. Maar we geven de Heer niet alles. Want morgen nemen we het weer terug. Overmorgen ga je weer oordelen. Een week later heugen je weer. 3 weken later zeg je van, ik ben niet meer naar de kerk. Waarom niet waar? Dat heb je niet afgestaan. Die vrouw had geen problemen met daarna. Jezus heeft dat gezien. En ik weet, wanneer Jezus je heeft gezien, ben je gezegend. Wanneer Jezus je ziet, is afgelopen. Je gaat glorieus leven. Mensen die naar de kerk komen zeggen, ik weet niet wat ik moet zeggen. Ik weet niet wat ik moet doen. Wat wil je afstaan? Wat wil je bereiken? Als je zekerheid hebt in Christus, weet je precies wat je moet doen. Weet je precies wat je moet zaaien. Weet je precies dat het je pijn doet. Weet je precies wanneer je naar huis gaat, dat je leven veranderd is.
Dat wanneer in de week dat we weer bij elkaar komen, merk je een verschil. De vrijdag merk je een verschil. Zondag merk je een glorieus verschil. Maar niet woensdag merk je een verschil. En vrijdag merk je een ander verschil. En zondag weer een ander verschil. Negatief. Maar nee, positief. Jezus riep en keek. Ze kijk, zie. Het was koud hier net, het is nu warm. De rug is helemaal nat. Waarheid is de waarheid. Als we die waarheid doen, gaat God niet komen om zijn werk te doen. En als God zijn werk doet, we gaan lachen. De pastor die niet werkte. De pastor die niet werkte en zijn hand niet, kwam altijd uit. Waarom kwam ze altijd uit? Ze gaf alles, ze heeft alles gegeven. Ze had alles gegeven aan de Heer. Daarom zegende de Heer haar. Ze werkte niet, ze had niet, maar ze heeft alles gegeven. Kijk het verschil. Ze heeft alles gegeven en ze heeft het daar gelaten. Laat God zijn werk doen. Het is geestelijk. Dan weet je wat je moet doen nu. Laat het, wanneer het geeft bij God, laat het bij God. Maar ga niet voor God denken, ga het weer terugnemen. Als je die boosheid wil opgeven, of soms struggle je met bepaalde dingen. Jij voor jezelf weet je misschien waarmee je struggelt. Dat je wil anders praten, maar je wil anders denken. Dan ga je moeten investeren. Net als die vrouw, je gaat moeten investeren. Je gaat er moeten afstaan zodat Jezus je kan zien. Je gaat er moeten investeren. Mensen zeggen, ja, het is normaal geworden nu toch? Ja, ik ging binnen en ik ben in slaap gevallen. En ja, maar ik heb de Heer vergeving gevraagd en overmorgen is weer geschied. Weet je dat? Daarna is weer geschied. Maar je hebt de Heer vergeving gevraagd. Kijk hoe vaak, hè. David maakte fouten. Toen hij bij God ging, hij legde het bij God. Hij heeft het daar gelaten en hij deed het niet meer. Hij heeft God vergeving gevraagd en hij deed het niet meer. Jezus heeft gezegd, ga een zondag niet meer. Dat houdt letterlijk in, je laat het daar en doe het niet meer, maar doe wat je moet doen. Maar we zien het normaal. Want we hebben het niet volledig gegeven. Daarom zien we het normaal. Als je het volledig hebt gegeven, dat is afgelopen. Dan komt diezelfde fout niet meer. Enthousiast moet je zijn voor de dingen van God. Wanneer je enthousiast bent voor de dingen van God, zoals bijbelstudie, zoals bidstond, zoals preesoefening. God doet wonderen op de oefeningen. Ik heb gezien dat God wonderen doet op de oefeningen. Hoge oefening doet God wonderen en tekenen. God is niet beperkt waar hij moet werken. God werkt overal. En waar hij wil. Tijd on tijd werkt hij waar hij wil. Maar wees het toch God in de boek. Zondag moet God werken. Want zondag heb ik netjes aan. Zondag is mijn haren gedaan. Zondag ben ik naar de kapper gegaan. Zondag heb ik dit aan. Zondag heb ik dat aan. Dus zondag voel ik me goed. Dus zondag gaat God werken. Fout. God werkt waar hij wil. En hoe hij wil. Altijd moet je perfect zijn voor God. Altijd moet je up-to-date zijn. Waarom niet waar? We willen God beperken deze dagen. God werkt niet beperkt. Als je beperkt is, kan je gaan naar ergens anders. Waar beperkt. 2 uurtjes dienst. 10 tot 12 ben je klaar. Maar de ware kerken van God. Er zijn genoeg in deze wereld. Zal de Heer zijn werk doen zoals de Geest het leidt. De Geest leidt het hoe hij wil. Zit er tot 12 uur s'avonds hier? God weet. De Geest leidt. We hebben diensten gehad. Lange diensten van 10 uur, 12 uur, aanbidding 6, 7 uur. God weet, de diensten, God heeft het geleid zoals hij wil. We gingen pas 4 uur in de ochtend weg. De Geest leidt. Wij kunnen God niet beperken. Profetie, wonderen en tekenen, bevrijding. God werkt hoe hij wil.
Maar omdat we enthousiast waren. We kwamen met een verwachting. Elke keer moet je met een verwachting lopen voor God. Elke dag moet je wat verwachten van God. Elke minuut moet je wat verwachten van God. Op je werk moet je wat verwachten van God. Dat je collega's aangeraakt kunnen worden, want je ziet, je bent anders. Er moet een verwachting zijn, zodat zij aangeraakt kunnen worden, dat hun ziel ook gered kan worden in de naam des Heeren. Verwachting. Zet God niet in een beperkte box. God werkt alleen daar. God werkt wanneer Hij wil. Evangelisatie werkt hoe God werkt, hoe Hij wil. Overal moeten we praten over de Heer. De moslims praten overal over hun geloof. Is wat ik weet. Is wat ik heb gehoord. Ze hebben niks te maken. Ze komen gewoon en ze zeggen heel goed. Hun taal wat ze groeten. En wij komen, we durven niet eens bijvoorbeeld God zegen te zeggen. Je zegt eerst naar God zegen. Wat heb je gezegd? God zegen, wat is dat? Wanneer we God zijn naam niet belijden, zo zal de Heer ons zien. We vergeten wat God voor ons heeft gedaan. Hè? Daarom zegt de Heer, vergeet niet waar je vandaan komt. Ik koester waar ik vandaan ben gekomen. Ik hou het in mijn hart. Ik vergeet niet waar ik vandaan ben gekomen. En hoe ik eruit ben gekomen. Zonder Jezus. En zonder de juiste mensen. Zou ik niet terugkomen. Jezus weet. Een pastor die nooit heeft opgegeven in mijn toekomst dat ik niet eens zag. Vandaag aan de dag, kijk maar. Ik wist niet eens dat ik zo kon zijn. Ik wist niet eens wat het waard was. De manier waarop ik was in de wereld dacht ik, dit is het. De manier waarop ik me gedroeg in de wereld dacht ik, dit is het, ja. Maar God heeft mijn ogen geopend door mijn pastor. Ik zei, hé, de Heer ziet me anders. De Heer wil me anders hebben. En vandaag aan de dag dank ik hem. Offer je tijd. Offer je kracht. Offer je energie. Op het moment dat je gaat investeren, je geeft je energie. Je gaat me zeggen dat je juist meer energie gaat krijgen. Je gaat me zeggen dat je juist meer kracht gaat krijgen. Dat je meer wijsheid gaat krijgen, want je denkt niet meer met jouw denken. Die vrouw heeft niet nagedacht. Wij denken na. Oh, morgen moet ik werken, dus ik moet 8 uur slapen, ik moet 10 uur slapen, ik moet zo slapen, ik moet dat. Het is wat de wereld zegt. Geef God zijn tijd. Toen we pas bekeerd waren, ga voor God zijn tijd. We gaan voor veel tijd af. We sliepen bijna niet. We wilden meer weten. Elke dag wilden we bijna studie hebben. Elke dag, je kon niet eens zingen, maar je wou zingen. En vandaag sta je achter een microfoon. Staat leuk, maar je wil niet zingen. Je wil niet investeren in de aanbidding. Dat is niet wat je continu bezig hebt. Niet eens zangleiding, maar je had al aan de lijst. Hij zei, God heeft me die lijst gegeven in mijn droom. Ik heb liedjes, ik kan nog herinneren, je had een krabbelt naast je bed. Liedjes, elke dag gaat God je liedjes. De waarheid, men moet de waarheid horen, het is goed om te horen weer. Die investering is weg, wat is gebeurd? Zijn we geworden als de wereld? De Bijbel heeft me gezegd, we leven in deze wereld, maar we zijn niet van deze wereld. Dus waarom nemen we de dingen aan van de wereld? Juist moeten wij opstaan en laten zien hoe het wel kan, hoe het wel hoort. Wie Jezus is in ons. Iedereen viert Pasen vandaag. Zijn mensen die nooit naar de kerk gaan, opeens naar de kerk. Halleluja, ik ben gezegend, ga naar de kerk. Is Pasen, Jezus is opgestaan. En na Pasen, dan wacht ik tot kerst. Is Jezus geboren. Serieus, ik ging ook maar 2 keer per jaar naar de kerk. Dus ik weet het. Pasen ging naar de kerk en kerst. En alles dat er intussen kwam, was ik er niet. Hemelvaart wist ik niet. Pinksteren wist ik niet. Advent, ik wist het niet. Kerst, ik was er. Ik dacht er ben, want ik had gehoord, wanneer je met kerst naar de kerk gaat, je legt alles neer bij vergeven. Oké, alles wat ik jaar heb gedaan leg ik neer. En dan volgend jaar kom ik weer.
Dat heb ik gehoord, dus ik geloofde daar en ik deed dat. Nu ik deed het niet. Ik ben tot bekeren gekomen. Nu weet ik, hé, dat is poppenkast. Offer je tijd. Investeer. Geef God. Doe het met een open hart. Denk aan die vrouw. Denk aan die vrouw. Die vrouw zei, ik wil niet meer. Wanneer je niet meer wilt. Wanneer je het zat bent. Wanneer je klaar bent met dat proces. Wanneer je moe bent om te horen, jij bent het. Wanneer je zegt, ik kan niet meer. Wanneer je moe wordt om in slaap te vallen tijdens bidden. Je weet het is niet goed. Dan moet je nu op gaan staan. Dan ga je lopen nu. Wanneer de hulp komen, dan ga je lopen als je in slaap zal vallen. Dan ga je lopen. Ik denk niet als je loopt dat je in slaap kan vallen. Dan ben je echt erg. Dus je gaat zitten bidden, je viel in slaap. Dan ga je niet lopen, ga je lopen bidden van je slaap. Dan ben je erg. Maar als we nog een stap buiten lopen, dan ga je naar buiten waar het koud is. Ik denk dat ben je erg, serieus. Lopen bidden. Je hebt ook mensen die lopen te slapen hoor. Of niet staan slapen. Maar offer je tijd, investeer. God gaat je zien. God gaat je zien. De waarheid is de waarheid. Het zijn sleutels. Men moet het horen. We gaan naar Johannes 8. Johannes 8. Vers 12 tot 20. Zijn we daar? Wederom, dan sprak Jezus tot hen en zeide: Ik ben het licht der wereld. Wie mij volgt zal nimmer in de duisternis wandelen, maar hij zal het licht des levens hebben. De Farizeeën dan zeiden tot hem: Gij getuigt van uzelf. Oké, gij. Dus Jezus toch? Jezus getuigt van zichzelf. Oké. Dus de Farizeeën zeiden: Uw getuigenis is niet waar. Jezus antwoordde en zeide tot hem: Ook al getuig ik van mezelf, toch is mijn getuigenis waar. Want ik weet van waar ik gekomen ben. Zie je wat ik zeg van waar ik gekomen ben? En waar ik heen ga. Oké. Maar gij weet niet van waar ik kom of waar ik heen ga. Gij oordeelt naar het vlees. Ik oordeel niemand. En indien ik al oordeel, dan is mijn oordeel waarachtig. Oké. Want ik ben niet alleen, maar ik en die mij gezonden heeft. Oké, dus God de Vader. En ook in uw wet staat geschreven dat het getuigenis van 2 mensen waar is. Zie je? Getuigen. Jezus riep zijn discipelen in de vorige tekst op. Oké. Sterk punt. Onthouden. Ik ben het die van mijzelf getuigt. En ook de Vader die mij gezonden heeft getuigt van mij. Oké. Zij dan zeiden tot hem: Waar is uw Vader? Jezus antwoordde: Nog mij, nog mijn Vader kent gij. Indien gij mij kende, zoudt gij ook mijn Vader kennen. Deze woorden sprak Jezus bij de schatkamer, lerende in de tempel, en niemand greep hem, want zijn uren was nog niet gekomen. Jezus heeft zichzelf niet verdedigd toen de Farizeeën hem aanspraken. Ze hebben gezegd: Je kent me niet. Ik ben gezegd: Je kent me niet. Ik ben Gods zoon. Hé, God heeft me gezonden, hè? Je kent me niet. Heeft hij dat gezegd? Oké. Hij heeft zichzelf niet verdedigd. Hij getuigt van zichzelf. Wat staat geschreven in 14. Vaak genoeg willen we onszelf verdedigen. En een stukje dat nog in ons zit. Dat we niet willen accepteren wanneer ons wat gezegd wordt. Vaak genoeg geef je een amen of je zegt: ik ga eraan werken, maar je doet het niet. Want je verdedigt jezelf erin. Wanneer iemand je de waarheid spreekt. Wat is de titel? Wat is de titel? Is die waarheid. Hierover heb ik het. Is die waarheid. Zijn deze stukken. Wanneer mij iets zou zeggen. Wanneer mij naar je toe zou komen van: je bent fout. Je hebt dat fout gedaan. Ga je zelf, je weet dat je fout hebt gedaan.
Maar je gaat jezelf willen verdedigen. Je zegt wel amen, maar je hart voelt je niet prettig. Heeft Jezus dat gedaan? Nee. Jezus weet dat hij niet fout was. Jezus weet dat hij Gods zoon is. Jezus weet dat hij getuigt van de Vader. Jezus weet dat hij doet de wil des Heren. Maar hij heeft niet getuigd. Hij heeft gezegd, ik weet waar ik vandaan ben gekomen. En ik weet waar ik heen ga. Hij was rustig. Hij was kalm. Wanneer wij onszelf, wanneer wij willen verdedigen en we willen gelijk krijgen en we willen niet accepteren, krijg je die borrel van binnen. Die pijn, die druk. Die van, je wil gelijk hebben. Als je dat niet krijgt, kan de persoon bijna doodvallen voor je. In de geestelijke wereld. Nu wordt het stil. Is de waarheid. Het zijn die punten. We lezen het vaak genoeg, we kennen het. Ja, Jezus had gezegd, ja. Johannes. Diepgang. Geestelijke ogen. Geestelijke wijsheid. Al welke fout je maakt. Jezus is gekomen om die zonde op zich te nemen. Toch? Hij heeft niet geoordeeld. Er is maar één ding dat je niet vergeven wordt en dat is als je tegen de Heilige Geest hebt. Wanneer je tegen de Heilige Geest hebt. Je hebt gezondigd tegen de Heilige Geest of je hebt kwaad gesproken tegenover de Heilige Geest. Die zonde wordt je niet vergeven. Dat staat geschreven in de Bijbel. Maar de rest, al wat je zal doen, alle fouten, alle zondes, al je manieren, het wordt je vergeven. Ga en zondig niet meer. Maar kom je aan de Heilige Geest. Jezus heeft zichzelf niet verdedigd. Hij antwoordde en zei tot hem, ook al getuig ik van mijzelf, toch is mijn getuigenis waar. Amen. Ga geen gelijk zoeken bij mensen, stop daarmee. Het haalt je achteruit. Als Jezus zijn gelijk zou zoeken bij mensen, was hij niet aan het kruis gegaan. Dan was het proces veel langer en veel erger. En het zou misschien jaren duren voordat het werd gebracht. Vaak kijk naar je eigen leven. Hoe vaak heb je jezelf verdedigd? Vandaag aan de dag, waar moest je al zijn? Wat God zijn wil was. Maar dat is uitgesteld. Want dit zijn al die punten die ons hebben belemmerd. God is bezig met een transitie. God is bezig met een nieuw seizoen. God is bezig om dingen weg te halen. God is bezig om al het oude op te ruimen. En dit is die common sense die we nodig hebben om dat ding te geven aan God. En niet meer te doen. Verdedig jezelf niet meer. Al ben je fout. Zeg amen. Dank je Jezus. Ik ben fout. Ja, klaar. Al komt de persoon, ja, ik ben fout. Wat gaat het je dikker maken of dunner maken? Yes. Amen. Als iemand naar je toe komt en je weet dat de persoon de waarheid spreekt. Maar waarom ga je dan opstellen? Om het niet te accepteren in je hart. En dit soort dingen blokken je om verder te gaan in het evangelie. Om je toekomst te bereiken. Om een progressie te krijgen. Je kan daar geen rust vinden. Want het blokt, het belemmert. Wanneer God, de dingen van God die God in ons geplaatst heeft, de vruchten van hem, de vruchten van de geest, zijn gaven, zijn talenten, wanneer dat naar buiten moet komen, en die dingen blokken nog steeds, dan drukt het datgene dat binnen zit. Het drukt het naar onder. En het kan jaren duren als je niet tot de ontdekking komt. Duurt het jaren. Je blijft jaar in jaar uit blijven zeggen, ja maar ik hou van Jezus. Ja, ik doe de wil des Heren. Nee, maar je spreekt nog steeds, je wil nog steeds gelijk hebben. Je wil nog steeds jezelf verdedigen. Want je houdt er niet van wanneer men je vernedert. Ze hebben Jezus vernederd. Vandaag, we zijn zijn beeld en gelijkenis. We vergeten vandaag aan de dag wie Jezus werkelijk is voor ons. We mensen vieren Pasen, maar ze weten niet eens de betekenis van Pasen. Sorry, wat is Pasen weer? Wie is Jezus weer? En wij kinderen Gods die hem dienen, we hebben hem aangenomen. We weten waar we vandaan zijn gekomen. We weten waar we in zaten, wat ons verleden is. Of was. Dan vandaag aan de dag moeten we nu eruit kunnen komen. Willen komen. Die common sense die God ons geeft, is zijn genade. Dat zijn kinderen niet teniet gaan hier op aarde. Want als de tijd nadert dat de Satan te keer gaat, is afgelopen. Al heb je gezondigd en iemand komt naar je toe en vraagt erover. Zeg je gewoon, het is de waarheid, broeder of zuster.
Ja, het is waar, ik heb gezondigd. Ik heb die fout gemaakt. Amen. Maar, hoe bedoel je? Nee. Amen. Al spreek je het niet uit. Amen. Je houding zegt genoeg. Amen. Je houding verdedigt dat. Satan kent onze handen en wanden ook. Onze uitdrukkingen. Al spreek je niet uit, maar je ogen spreken boekdelen. Je houding spreekt boekdelen. Eigenlijk kan je bijna zeggen, ik donder op. Zacht uitgedrukt. En die dingen houden ons achter. Hebben ons achtergehouden, ik praat positief. Het houdt de kinderen Gods achter. Wat voor nut heeft het voor ons te zeggen? Het heeft nut, dat moet ik zo zeggen. Maar wat maakt het uit als ik zeg, ja, nou, het is de waarheid. Voel je niet die rust? Maar ja, die boosheid, ja, ogenbloeddruk, bijna hartstilstand. Het zijn die geesten. Want je wil de waarheid spreken. Je wil gelijk hebben. Maar mensen die gelijk willen hebben, krijgen meestal dat soort dingen. Migraine. De mensen die migraine kregen vroeger, moet je een hele dosis ibuprofen nemen. 500 milligram was niet eens sterk genoeg. Je nam het en dacht tot de volgende morgen lag helemaal voor. En dan sta je morgen op, de volgende dag sta je op, het is weg. Maar wat is gebeurd in al die uren? Satan heeft is gewoon aan bewerken. Je wordt maar gesmeten met medicijnen. De dokter kijkt geen oplossing. De dokter behandelt, maar Jezus geneest. In deze tijd maken ze tegen fouten. Operatie, gereedschap ligt nog steeds in mensen hun buik. Oh, we kunnen het, nee, we denken dat dit het is. Hetzelfde probleem, ga naar 10 artsen, je krijgt 10 antwoorden. Nergens krijg je hetzelfde antwoord. Gisteren spraken we daarover, dan heb je miljoenen goden. Als miljoenen goden mij niet helpen, als ik in een situatie zit en ik moet, welke God moet ik aanroepen voor een situatie? Ik moet alle miljoenen roepen? Kom. Nee, roep Jezus alleen. Ik zet mijn tijd. Kijk naar onze pastor. Wat ging ze doen? Wat doet ze? Ze gaat op haar knieën. En God geeft het antwoord. God geneest. Ter plekke, terstond. Hij doet zijn werk. Maar je gaat niet eerst naar al die artsen. En je gaat kijken. Want dan ga ik second opinion. Kijk, tweede optie. Na die tweede optie, nog een second opinion. Derde. Nog eentje. Nog eentje. Op een gegeven moment is je hele geloof weg. Jezus weet dat hij gelijk had. Maar hij zocht het niet. Hij vocht er niet voor. Hij stond erop gewoon. Hij bleef rustig. Dus wat voor fout je ook hebt gemaakt, of zou maken, ga en zondag niet meer. Ik hoef mezelf niet vrij te pleiten. Maar vaak genoeg willen we er wat van maken. Of hoe we antwoorden. Wat ik zei, hoe we antwoorden. Of hoe we doen. Kortaf zijn we opeens. Je bent iemand die van praten houdt. Opeens ben je stil. God zegen mensen. Dat is nog netjes uitgedrukt, God zegen. Al die dingen heb je achtergehouden. Oh, vandaag is de dag, is afgelopen. Amen. Je gaat opeens benauwd leven. Want men heeft je gezegd toch, je gaat merken dat je op de duur niet meer weet hoe je moet gedragen in de persoons bijzijn die je de waarheid heeft gezegd. Je gaat met de bocht omver. Je staat bijvoorbeeld, je praat met een persoon en je kijkt naar die kant. Ik sta net voor je en ik kijk naar die kant. Is het niet netjes om te kijken in mijn gezicht, maar je kijkt naar die kant. Het zijn al deze dingen. Die dingen gaan diep. We lezen de Bijbel, maar we kennen die diepgang niet. Als we tijd gaan maken, gaan we die diepgang krijgen.
Als je tijd gaat opgeven, ga je die diep gaan krijgen. Altijd moet je ready zijn in het evangelie. En dit soort dingen, ik wil het goed zeggen, dit soort dingen trekken wij naar ons toe. Omdat we de waarheid niet spreken, krijgen we al dit soort dingen. Dit hele pakket krijgen we. Ons houding, dat je niet weet hoe je met mensen moet omgaan. Je zegt het niet, maar je spreekt de waarheid niet. En je kan de persoon niet aankijken, je weet niet wat je moet doen. Je bent kort af. Noem maar op. Elke fout of zonde die we gemaakt hebben, heeft de Bijbel ons gezegd, ga en zondag niet meer. Hij heeft gezegd dat je de waarheid moet gaan zeggen en dan ben je klaar. De waarheid is letterlijk, ik heb dat ding gedaan en ik heb eruit geleerd, ik zal het niet meer doen, klaar. Ga en zondag niet meer. Ga niet meer gelijk zoeken, ga niet meer klagen, ga niet meer lopen mopperen, ga niet meer dat doen. Stop daarmee, want dat houdt je achter mensen. Jezus wist dat hij gelijk had. Jezus wist dat hij weet dat hij de Zoon van God was. En toch, ze kunnen je niks doen als je de waarheid spreekt. Ze kunnen je niks doen. Men mag je voor alles uitmaken. Als je de waarheid blijft spreken, kan men niks met je doen. Satan kan je niet daarop aanvallen, want je spreekt de waarheid. We zetten onszelf meestal in een soort pakket. Want wanneer ik bijvoorbeeld met Leandro zo zou omgaan. Leandro heeft me de waarheid gezegd, dan weet ik nu, ik kom dinsdag naar de kerk, zie ik Leandro, dan ga ik nu Leandro behagen, want ik weet, oh Leandro praat zo met mij. Dus met hem moet ik zo praten, hij heeft me zo gezegd. Want als ik anders ga praten, gaat Leandro me weer de waarheid zeggen. Dus dan wil ik dat voorkomen, ga ik zo praten, dan blijf ik gewoon in een gesprek. Zet je een pakket in. Dan ga ik nu naar zuster Glenda, dan krijg ik dit. En voor andere persoon, oh, als ik met zuster Glenda zo praat, dan heb ik een ander pakket. En zo met de ieder. Zet jezelf in pakketten. Je zet jezelf in pakketten, want je weet niet meer hoe je moet omgaan met mensen. Dan heb je leven, je hebt dan een leven dat je hersen gemaakt hebt als een ladekast. Maar die ladekasten zijn vol, je gaat zoeken waar nog plek is. En juist wanneer ik een ladekast pak, als ik een la open trek, dan denk ik, dit hier een horloges, ik heb dat niet nodig. Daar zijn sokken, daar zijn stropdassen. Er is geen plek, waar moet ik het zetten? We hebben geen geheugen meer over om dingen op te slaan. Dan ga je de verkeerde lade opentrekken en dat wordt je nekslag. Want je gaat in je comfortzone leven toch? Voorzichtig, bij die moet ik zo zijn, daar moet ik zo handelen. Op mijn werk ben ik zo, ze zien, maar zij hebben me zo gekend, dus zo ben ik daar. Want als ik daar ga gedragen, ook in de kerk gedraag, denk ik dat ik hier de laan uit word geschopt. Dan ga ik naar daar. In de kerk ben ik weer God zingen, halleluja. In de winkel ben ik anders, want ik ga evangeliseren ben ik, weet je hoeveel pakketten dat zijn? Het zijn verschillende afzenders, DHL, PostNL, UPS. Het zijn verschillende postbedrijven. Je leeft in een box, in een kast. Wat en deze laag moet ik opentrekken om naar dat te gaan. Nee, je maakt jezelf gefrustreerd. En dat gebeurt als je de waarheid niet spreekt. Dit heeft allemaal te maken met de waarheid. Als je de waarheid zou spreken, als je de waarheid zou leven, ben je gewoon één persoon, overal en nergens. Amen. Maak ik een fout? Prijs de Heer. Heb ik gezondigd? Prijs de Heer. Maar hoef ik niet te leven als een ladekast. Hoef ik niet te leven als een pakket dat overal gepost wordt en wanneer het fout is wordt afzender retour. Hoef ik niet voorzichtig te zijn. Wanneer je dan moet omgaan, wanneer je dan het werk van God moet gaan doen, heb je geen ruimte meer. Je kan nergens meer opslaan. Je gigabyte is op. Je moet gaan opruimen. Want wanneer je het werk van God moet doen, je schijf moet leeg zijn. Maar als je kijkt, je hebt dat hele pakket. Zo moet ik me daar gedragen, zo gedragen. Waar zijn de dingen van de Heer opgeslagen? Nergens. Er is geen plek.
Wanneer ik een USB-stick heb en ik wil predikingen erop zetten en ik heb maar 4 gigabyte en mijn predikingen zijn bijna 10 gigabyte, past het? Het is vol, wat moet ik doen? Opruimen. Hoe ga ik opruimen? Door te verschonen. Wanneer we gaan verschonen, doet het pijn. Kijk, een simpel voorbeeld, kijk naar jezelf. Mensen die van foto's houden, ze hebben fotoalbums. Wanneer je moet gaan opruimen, als iemand je zou zeggen, ruim dat ding op. Je gaat eerst alle albums pikken. Dit was 1940. Toen was ik nog zo. Je was bijna, ja, ik weet niet, 1950 tot 2018 heb je foto's. Vraag aan een persoon als ze het willen opruimen. Hoor wat hun reactie is. Wat is hun reactie meestal? Nee. Ze ruimen op, dan kom je terug, zijn misschien 2 foto's uitgehaald. Maar al die albums spelen nog. Met inhoud. Ze willen niet opruimen. Maar wat dat betreft ben ik radicaal. Vaak van ons zeggen mevrouw, maar je bent te snel met die dingen. Voordat je zegt, dingen aan de prullenbak. Zeg nou, hij is al weg. Ik hou niet van bewaren. Wat ik niet nodig heb, gooi ik weg. Of ik geef het weg. Ik heb het niet nodig. Wat doe ik ermee? Ik geef een voorbeeld, ik heb 10 pakken. Pas ik in alle 10? Misschien niet. Zijn het pakken misschien van 8 jaar geleden, toen was ik slager. En ik weet hoe de Heer me wil hebben, dus ik ga daar niet in. Maar waarom bewaar ik ze? Ja, toen had ik toen... Wanneer je dat ding ziet, krijg je allerlei gedachten weer. Toen je uitging vroeger, misschien heb je die kleren nog. Ik heb getuigenis gehoord. Als we getuigenis van onze pastor kennen, zit alles direct opgeruimd. Daarom dat de Satan niet kon kleven aan dat ding. Daarom kon de Satan geen verhaal gaan halen bij hem. Hij moest andere dingen bedenken. Dus wijsheid. Je hebt het niet nodig, gooi het weg. Doe het weg, staat af. Laat afgezet opruimen. Ruim het op. Als je echt gaat kijken in je huis. En je gaat echt je huis nagaan. Dit is een voorbeeld, je gaat nagaan. Wat je allemaal in huis hebt. Wat je niet gebruikt. Je hebt het zomaar gekocht. Wat doe je ermee? Ga je het überhaupt wel gebruiken? Is onnodige opslagruimte. Kleding dat je niet eens past. En dan zou je afvallen, de Heer zou je niet meer zo. De Heer moet precies zeggen dat je dit nog zou passen. Ik weet precies hoe de Heer het nog wil hebben. Hoe ik in de kerk ben gekomen, zo gaat de Heer me niet meer hebben. Hij wil het niet. Ik ga anders moeten zijn. Hij wil niet dat ik dat zo weer zal worden. Dus dan weet ik, voor mij moet ik gaan kijken, deze kan ik wel doen. Die kan ik allemaal wel doen. En die heb ik al, ik ben als Suriname, ik heb alles wel gedaan. Omdat ik weet hoe de Heer me wil hebben. Wat ik heb gehouden is wat ik nu ben. En wat ik ga worden. En daar pas ik nog in. De Heer gaat me niet zo slaak mee maken toen ik kwam in de kerk. De Heer weet. Maar als je niet weet wat de Heer van jou vraagt, weet je niet wat je moet opruimen. Dan blijf je die dingen maar behouden. Je hebt 100 kopjes. Zijn er 100 mensen die op bezoek komen? Ja, dat was van, dat was, hoe heet het, porselein. Porselein servies. Je gebruikt het nooit, dus voor speciale gelegenheden. Nooit gebruiken het. Maar die kast is vol. Bij sommige mensen hebben ze een vriendinnenkast toch? Met allerlei glazen, wijnglazen, dit, dat, bruiloft, dit, dat, zo. Wat heb ik daaraan? Wat heb ik daaraan? Ga ik zoveel wijn drinken? Komen er zoveel mensen thuis bij mij? Dat ik 80 wijnglazen moet hebben? Als we nu zo horen, ga je logisch nadenken. Het is alleen maar onnodige troep. Vraag de Heer wat je moet doen. Je gaat moeten opruimen zodat je kan opslaan van de Heer. Je hebt geheugen nodig om het werk van God te gaan doen. En daarom, omdat je geheugen vol is, sla je niet meer op. Jullie kennen toch die borsten, wanneer je stof moet rollen. Wanneer stof op je kleren is, moet je rollen toch? Het plakt, oké, het kleeft hè.
Wanneer je vol zit met stof. Wanneer mijn mouw vol zit met stof, toch? En ik ga rollen. En ik wil naar deze kant gaan. Is de borstel al vol. Haal het stof weg van deze kant. Als de Heer is om te kleven. De dingen van de Heer moeten kleven aan ons. Maar als alles vol zit, waar gaat het kleven? Het kan nergens, het valt er vanaf. En dan denk je dat je het meeneemt, maar je neemt het niet mee. Dus wat moet je doen? Je moet het gaan opruimen. Wanneer je opruimt, kunnen de dingen van de Heer gaan kleven. En als je datgene niet opruimt, krijg je dit soort dingen. Ik word moe van de kerk. Ik wil niet meer naar de kerk. Ik word moe van het. Want je hebt allemaal dingen opgeslagen die niet van toepassing zijn. Het zijn dingen die niet nodig zijn. De waarheid. Omdat je de waarheid niet spreekt. Als je de waarheid zou spreken, zou al die ongerechtigheid uit je hart vallen. Waarom niet waar? De Heer wil zeggen, indien gij in mij blijft en de woorden in mij blijft, vraag wat gij maar wilt. Maar als je het gaat vragen en het kan niks meer kleven, wat komt dan? Dan zeg je, ja, maar God verhoort mijn gebeden niet. Dan ga je nu vasten. Je gaat 21 dagen vasten. Na 21 dagen je zit je oplossing. Dan pak je die 40. Je pakt die 40. Na die 40 pak je nog een keer 40. Hé, lijkt op een Somaliër. Ik heb niks tegen ze. Maar het pakt niet meer. Omdat je vol zit. Dat gebed. Dan zeg men, ja, maar God verhoort die gebeden. Ruim op en dan gaat God je gebeden verhoren. Laat los en God gaat antwoorden. Zie je wat waarheid allemaal doet? Als je in de waarheid begint te leven en je begint te lopen in de waarheid en je begint de waarheid te spreken en je laat los in je hart, gaan al die dingen die erin zitten, gaan nu weg en de waarheid komt nu naar binnen. Het blijft kleven, dus de dingen van God blijven dan vast. Als je niet opruimt, dan hoor je een studie vandaag. Je hoort die predik dat, je slaat het op, je doet het even en dan ga je weer weg en neem je weer een andere. Omdat je het niet waarheid, er is geen waarheid. Het pakt niet. Dan neem je vandaag dit, je werkt 1 week eraan, dan hoor je volgende week hoor je weer wat anders, dan werk je weer eraan en dan heb je het 1 jaar lang weer gelaten. Opruimen, continu moet je blijven opruimen. Al wat voor zonde zal komen, al wat voor zonde ik gemaakt heb, al wat voor fout ik heb gemaakt, al wat ik nog zal maken. Jezus zegt, ga en zondig niet meer, hij heeft me vergeven. Hij is aan het kruis gegaan tot vergeving van mijn zonden. Als hij aan het kruis gegaan voor mijn zonden, zijn ook de zondes die ik nog zal maken. En niemand kan me daarop oordelen. Als er komende heilig is, dan ben ik verloren. Want dat wordt me niet vergeven. Maar tot die tijd, al wat goed, daarom luistert goed. De fouten die ik heb gemaakt. En de fouten die ik nog zal maken. De zondes die wat ik nog zal maken. God zal me vergeven. Hij zegt, ga en zonde niet. En dan moet die waarheid blijven. Als je dan blijft leven in die waarheid, ga je zien dat je leven anders zal gaan. Dan ga je zien dat God nu komt om te werken. Als wij die waarheid niet doen, als wij de waarheid wel gaan doen, gaat God nu zijn werk doen. Het klinkt mooi, het klinkt als een versje, maar het is geestelijk, het is een sterk punt. Dat is de waarheid. Vele mensen gaan, mijn volk gaat, net als hoe ik hier sta, geldt het ook voor mij. Ik ben niet degene, de man met de hamer, nee, dat ben ik niet. Dat is de wereld, ik ben niet de man met de hamer. Ja, nee, geldt ook voor mij. Ik doe het ook. De mensen die prediken, zij moeten het ook doen. Ik kan niet iets gaan staan, ik kan niet achter de kansen staan en ik zeg, en ik doe het niet. Ik doe het ook. Ik moet ook veranderen. Ik moet ook bezig zijn met mezelf. Ik moet ook opruimen en ik ruim ook op. Hoe simpel is dat? Ruim op en laat God bepalen voor je en leef in hem. Het is tijd om het los te laten. Denk aan die vrouw. God heeft haar gezien. Ze wou niet meer. Ze was het zat. Wanneer je iets zat bent, is het klaar. Dan ga je alles op alles zetten om datgene weg te halen. Wanneer je zat bent om in zonde te vallen. Misschien zijn het kleren dat je in zonde brengt. Doe die kleren weg. Ze heeft het afgestaan en weggelegd.
Er is altijd iets dat je er is een oorzaak. Er is altijd iets. Ga zoeken wat het punt is. Investeer. Geef meer tijd aan de Heer en zijn antwoorden, want je gaat nu dat verschoningsproces hebben. Opruimingsdienst. Maar niet van HVC, maar nu van Jezus. Van HVC komt en gaat naar het depot, wordt ergens verbrand. Als ze het willen verbranden, ik heb gewerkt daar, ik weet wat ik zeg. Als ze het willen verbranden. Maar bij Jezus, wanneer het gaat voor Jezus, hij ruimt het letterlijk voor je op. En neem het niet meer terug. Laat nu zijn borstel komen zodat het kan kleven. Dat de stukken van hem in jou geplant blijven. Dat je nu kan gaan waar je moet gaan en je kan het evangelie verkondigen. Je praat met mensen en ze luisteren en ze komen. Want de waarheid is nu aanwezig. Ga in die waarheid leven. Ga niet meer oordelen in je hart. Ga niet meer twijfelen in je hart. Je houding verandert, dat is belangrijk. Ik weet waarover ik praat. Mijn houding was vaak nog niet makkelijk. Aan mijn houding kon Satan me aanvallen. Daar heb ik niet eens gesproken. Laat staan als ik heb gesproken. Oordeel niet meer onderling. Stop ermee. Laat God. De kerken moeten gered worden. Als de kerken gered worden, worden de mensen buiten gered. Als er orde is in de kerken, worden de mensen buiten gered. Zeker weten. Gaan de mensen komen naar zijn huis. Gaan de mensen zich bekeren. Want ze zijn het zat, ze zien een verandering. Ben je een verschil op je werk? Ben je niet zo, maar ben je een verschil? Ben je een verschil? Laat God jou zien nu. Ben een getuige. Wanneer je iets doet, roep getuige. Dat men geen vinger naar je kan wijzen van hé, je hebt zo gezegd. Want dan ga je jezelf constant willen verdedigen. Constant ga je maar gelijk willen hebben. Heb gewoon een getuige. Roep gewoon iemand erbij. Klaar. Van broeder, zuster, zo, ik heb zo gezien, dat is me overkomen. Als er met iemand is, roep de persoon erbij. Maak het maar klaar. Waarheid maakt vrij. Amen. Wil jij denken is voor jou, maar ik ben vrij. Amen. Jezus heeft niet gezegd. Hij heeft niks gezegd. Hij heeft gezegd, ik weet waar ik vandaan kom. En ik weet waar ik heen ga. En ik ken degene die mij gezonden heeft. Hey, sterk punt. Sterk punt. Kijk je. Want als je dat doet, je ruimt op. Kijk wat er staat in 20, vers 20. Deze woorden sprak Jezus bij de schatkamer. Lerende in de tempel en niemand greep hem, want zijn uren was nog niet gekomen. Dus men mag hoog of laag springen wanneer de waarheid spreekt. Men kan niet aan je komen, want het is nog niet je tijd om naar huis te gaan. Het is nog niet tijd om je aan te vallen. Het is nog geen tijd om dat met je te doen. Hij kon gewoon doen, want hij kon vrij zijn. Hij was vrij in de tempel. Doordat hij de waarheid sprak. Als hij had verdedigd, was zijn uren misschien al genaderd. Maar hij heeft de waarheid gesproken, dus de waarheid maakt vrij. En de waarheid brengt je naar je bestemming. Want je uur is nog niet gekomen, dus niemand kan je grijpen voor die tijd. En dat houdt in dat je vrij kan wandelen naar je bestemming toe. Dat de weg open is naar je bestemming toe. Dat Jezus zelf, God zelf en de Heilige Geest staan daar met de engelen. Je kan de weg gewoon opgaan. En ze mogen je niet aanraken. Jezus sprak deze woorden. Wanneer Jezus spreekt, is oorlog. Wanneer Jezus zegt, zit het. Is de realiteit. Waarheid. Laat de waarheid nu regeren in ons. Wanneer we de waarheid doen, gaat God zijn werk doen. Dank u Jezus, met deze woorden laat ik jullie.